De Acropolis, wat is dat nu in feite? Dat is het hoogste punt van de stad. Voilà. Je gaat nou mijn benen aan het filmen. Je zit hier wel voor die... Niet voor mijn benen. De Acropolis. Een vakantie is pas geslaagd als je de toeristische trekpleisters bezoekt, zoals de Eiffeltoren in Parijs. Maar voor Jean Dont en zijn vrienden is het in de Broadtrip geen gemakkelijke opdracht om dit torentje te vinden. Stond dat niet op de kaart van Europa of wat? De Eiffeltoren, bam. Nee, gewoon een witte bol in het midden van Parijs. Nee, ze hebben juist... Ja, gast. Ja. Dat moet wel. Nee, ja, we zijn naar hier aan het rijden. L'obélisque est bien dressé entre la nuit et la journée. Il est 5 heures. Het was een ramp. Het was een ramp voor die burger. Ik heb wel alleen maar horen roepen. Verschrikkelijk. Ik snap, wat ik dus niet snap, hè. Parijs, als jij zegt Parijs, dan denk ik Eiffeltoren. Als ik zeg Parijs, denk ik sowieso. Dat is een monument dat iedereen over heel de wereld kent. Je rijdt Parijs binnen, nergens een bordje. Nergens. Ik snap het toch niet. Zo'n wereldmonument. En nergens staat dat aangeduid. In Noorwegen vind je ook zonder bordje de weg naar de ijskoude gletsjermeren. Je kan er heerlijk baden, zoals model Kim Veenstra tijdens een opdracht van 71 graden Noord. En ook Hersele kan zijn enthousiasme nauwelijks bedwingen om een duikje te nemen. Ik kijk hier wel naar uit, jongens. Oh, dat is wel fris, hè? No, sorry. I can't do it. Oh. Lieve hemel. Nee, dat gaat niet. Nee, ik ben bang van de diepte van dat water ook. Het is niet alleen te koud. Ta-da-da-da-da.